Giovanni, we beginnen met het mooie nieuws. Eerder van deze week, je hebt je contract verlengd. Wat waren voor jou de belangrijkste redenen om te verlengen bij de club? Nou, de belangrijkste reden dat ik het heel erg naar mijn zin heb. Elke dag met plezier naar de Kuip rijden. En ja, toch hier elke dag op het veld staan om de club verder te helpen. De spelers beter te maken. En dat gevoel zit goed. Dus van daaruit ook blij met het vertrouwen vanuit de club. Dat ik hier nog een aantal jaar hoofdtrainer ben. Ik denk dat het ook rust geeft voor jou, ook voor de hele selectie, voor de hele club. Dat moet fijn voelen. Ja, dat voelt fijn. Ik denk dat we zijn op de goede weg. En we willen zo doorgaan. En dat zullen we elke dag zullen we daar hard aan werken om steeds beter te worden en de club verder te helpen. Gisteren gaf je aan teleurgesteld te zijn over de wedstrijd tegen Fenerbahçe. Maar hoe kijk je nu een dag later terug op die hele Europese campagne? Ja, ik denk dat het een campagne is geweest wat ons goed heeft gedaan qua ervaring voor de spelers als team. We hebben een aantal wedstrijden uitstekend gepresteerd, een aantal wedstrijden ook niet. En als je de eindbalans opmaakt met na 6 wedstrijden waar je 7 punten hebt, ja, dan is het niet heel goed geweest, maar ook niet heel slecht. Maar ja, als je dan de kans hebt thuis om een ronde verder te gaan en het lukt dan niet, dan overheerst de teleurstelling. Maar je zei het al, wel een heel leerzaam seizoen, Europees seizoen. Waar zit hem dat precies in? Nou, in alles. In veel wedstrijden in de week spelen, in het reizen. Tegenstanders van formaat tegenover je. Dus dat zijn wel een aantal dingen waar je van leert. Sommige mensen zeggen dan het strijden op 3 fronten. Misschien is dat ook wel een beetje te veel van het goede. Nu kan misschien wat meer focus op het toernooi of op het bekertoernooi en op de competitie. Zit daar misschien wat in? Nou, dat is natuurlijk. Ik denk dat je daar niet vanuit moet gaan. Je moet vanuit gaan om verder te komen. En niet met het achterhoofd, ja, als we eruit liggen, dan is het positief. Dan hebben we meer focus op de competitie en de beker. Maar uiteindelijk zullen we minder wedstrijden gaan spelen volgend seizoen. Of volgende tweede helft van het seizoen. Waardoor je ook meer kan trainen. Ook beter kan voorbereiden op wedstrijden. Je langer de tijd hebt. Dus dat is wel het voordeel. Hoe zijn de spelers uit de wedstrijd van gisteren gekomen? Ja, goed. Geen klachten. Geen klachten waardoor we zondag door blessures spelers moeten missen. Een aantal lang geblesseerden zijn wel weer op de weg terug. Sven van Beek natuurlijk en Kenneth Vermeer. Ook Terrence Kongolo op de weg terug. Verwacht jij een van deze spelers nog voor de winterstop terug of gaat dat het volgend jaar worden? Nee, ik verwacht Kenneth en Sven niet terug voor de winterstop. En Terrence zit er dicht tegenaan. Dus ik hoop dat hij volgende week zich kan aansluiten. Dan naar de volgende wedstrijd. Weer een zware. AZ uit doet het eigenlijk elk seizoen goed. Wat is dit seizoen hun kracht? Nou, kracht is dat ze toch weer uitstekend presteren en ook door zijn in Europa. Wat natuurlijk voor hun natuurlijk heel veel energie geeft. In de competitie doen ze het de laatste tijd weer beter. En het is een ploeg waar we die heel sterk is thuis. Die goed op elkaar is ingespeeld. Een paar uitstekende spelers heeft in het elftal. En daar zullen we zondag daar tegenover staan. En de wedstrijd van gisteren loslaten. En weer met volle moed en volle kracht zondag er staan weer.